Het begint met een zeer eenvoudig stukje triet. Dan maak je eerst het hoepeltje van, ongeveer die grote die je gaat maken. Dan maak je een recht streepje op de tafel, dat is ongeveer de grote. Zo, dat is dit dus. En dan doe ik er even een tientje omheen, dan krijg je dit. En zo, dan kan je beginnen te werken. Hoe kom je aan de coniferen tak? Nou, die heb ik zelf nog in de tuin. En dat is nu echt hartstikke gebeurd. En vandaar dat het mijn laatste hier is. Ik vind het heel mooi werk. Maar het houdt een keer op. Dan leeft hij begint te spreken. Coniferen erin op. En ik kan wel even bezig worden, maar dan wil je warm, dan moet je weer even zitten, dan moet je er weer even bij wij. Ik maak ze nu nogal in van Driezen. Driezen is mijn eerste klant en Driezen is mijn laatste klant. En voor Driezen, ik geloof dat ze meer van 1976 al. En nu, we zijn nu, het is 2013, dus dat is hier met over een dikke 30 jaar. Als je dan s'avonds even beginnen te rekken, dan ga ik wel eens even 10 jaar. Als je dan 80 per seizoen had, dat had ik dus wel van Driezen, dan kom je al op een dikke 2000. En als ik dan reken dat ik 76 begonnen ben, hoeveel toeren dat het dan is, dat weet ik niet. Maar duizenden. Zo, dan ga ik aan de ene kant kleer. En dan met de andere kant, dat met van deze kant over, dan komen we in een warm met coniferen erin, want dat rent alle één kant uit. Heb je altijd alleen nog voor Driezen dingen? Ik ga, nee, niet altijd alleen voor Driezen. Ik ga er zelfs van uit Ververt, uit Holvert, Enkwierum, Kalmerpomp, Aanjem, Wierum, Nijenwier, Ternaert, Ije. Die ga je zo'n beetje heel Noordoost-Friesland gaan. Ik ga wel gaan, dan leidt naar Sneudemoos soms 40, 43 kransen. Die moesten al hier opgehaald worden. Ik ga van een skinnenwerkvleer. Zo, nu dan even vijf, hoor, dan trap je er maar in om. Zo, dan zullen we de laatste erin zetten. En dan is dit ook weer klaar. Ik zag op de televisie van de PC en zo'n prachtige kranten. Compliment aan de bloemisten, niet zijn meisje. Maar ja, je houdt rekening dat je met een vereniging te doen hebt. En die mensen die gaan daar meer zoveel te besteden. Dus dan kan je die hele grote dure krans net meisje. Maar een typisch Nicolai krans, ik weet net dat ik dat zoveel te zeggen, maar dan, ik wil mezelf ook net naar boven te halen. Maar ik maak graag een krans met een pruttenbloem. Die je jezelf uit de tuin? Die ga ik zelf in de tuin hier achter mij. En daar staan dahlia's en ik heb gladiolen en ik heb zinnenbloemen. Wat zie je missen? De spanning, het mooie. Vooruitdenken. Denken, ga ik bloemen genomen? Wat bloemen mag ik broeken? Want ik ga soms heel veel bloemen, maar dan ga ik op een bepaalde manier geen giel. En een bloemenkrans zonder giel kan het. Want giel heeft alle kleuren op. Doe je daar? Nou, daar is je op. Ik ga er graag leer vangen. Nou, prachtig. Het verstaan maar ik broeken. Hè. Ik ben wel een kerel te staan gewoon. Nou, meer verstaan. Want hoe oud ben je? Mijn weekendtrainer werd ik 90 jaar. Maar ja, er is een tijd om te beginnen en een tijd van ophouden, zei de prediker. En mijn tijd van ophouden is komen. Maar door het zeer. Je had het zo lang dienen, ja, dan plotseling nog maar het laatste door dat iets zeer. Ik wens je een hele fijne dag, zeker. En een goed weekend, hè? Dank je wel en we zullen hopen maar tot ziens. Ja, nou doei. Ja, bedankt. Doei, zeker. Nou, goeie. Wat bestaan we nou? Goeie. Ik ben even ons cement bouwen. Cementbanks. Waarvoor is het nodig dan? Ja, van per feestenbankjes hier in het internaat. Is net zie je werk? Valt best mooi. Ja? Ja, ja. Maar gelukkig ben ik berensterk. Wat is er wat wijn? Ja, ja. Ja, wat was er dan? Nou, ik werk Joost op een players. Dit is een sterke Friese jongen. Ja.
maar hoeveel mensen ben je? Maar de hele groep ben we met 20 man. Ben je bezig om het hele internaat op te knappen. Oké, en waar ben je dan? We zijn hier nou in Tajikistan in een lokaal. Dit is een computerlokaal waar de band computerles krijgen. En wat voor band zit je dan? Je zit erbij een mooie polio en moeilijkheden. Meestal no polio en handicap. Die zitten hier. Oké. En doe jij dus die vakantie op om weer om werk te gaan? Ja, ik ga mijn vakantie op om weer aan het werk te gaan. Ja, ik ben hier al drie keer weg. En het is voor mij steeds gewoon een ervaring om weer steeds heen te gaan. صبحی سحر موهاتشانه کردی مرا دیدی و تو بهانه کردی صبحی سحر موهاتشانه کردی مرا دیدی و تو بهانه کردی راست بگو چرا بهانه کردی راست بگو چند بهانه کردی مرا دیوانه کردی مرا دیوانه مرا دیوانه کردی مرا دیوانه Mamoedig. Dat betekent ik ben een kip. En Obeside Dario, dat is zwemmen in de rivier. En Bushi, dat is dan gewoon spelen. Op zich ken die talen van ons, die ken ik aardig met zijn Fries en Nederlands, zoals ik goed. Oh, ja, dat zo? Ja? Kun je dat even weer? Ja, ken wel. Anderlep? We zijn Fries praten, jong. Ja. Ja. Hoe gaat het? Ja. Ja? Goed, hoe gaat het met jou? Met mij gaat het goed. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 6, 8 en 7, 8, 9, 10. Zo? Ja. Ja, het is begonnen vanuit het dorp, maar de Tjerken. En ja, we zijn gewoon een groep vanuit heel Friesland, want het is na die jaren terug is binnen steeds meer plekken binnen wij mensen die gaan en ik ben mooi. Is het nodig? Ja, behoorlijk. Want toen we hier voor het eerst winnen, toen we bar en bar slecht, hebben we nou elke keer knappen wel wat op. Is het leuk hier op te rijden? Ja, het is wel warm, ik ben zo werken, maar ik doe het maar liefde. Dat is het. Wat?